Vandaag zijn we bij de Midgets golfbaan dicht bij het zwembad van Aardenburg. Er wordt al gemidgets golf, dus we gaan eens kijken of iemand het hele parcours kan afleggen. Dit is de Midgets golfbaan van Aardenburg. Zoals jullie weten is Aardenburg een kikkersstad en is de Midgets golfbaan daarom ook in het thema van de kikkers. Dus dit is de ingang van onze Midgets golfbaan. De banen zijn allemaal van verschillende soorten kunstgras gemaakt, dus dan kun je mooie figuurtjes in krijgen. En het andere voordeel is ook dat je na een regenbui eigenlijk gelijk weer al van start kan gaan met Midgets golfbaan, omdat het vocht in het kunstgras trekt. Dus je hebt eigenlijk altijd wel een vrij droge baan te spelen. Baan 3 is al echt in de vorm van een kikker. Het is prachtig gemaakt door de mensen die het aangelegd hebben. Baan 4 mag je over een paar heuveltjes spelen en dan staat er op het eind een kikker op een lelieblad. Baan 6. Je kan, de snelste manier is natuurlijk om over die twee heuveltjes te spelen. Lukt het niet, kun je er ook rondom spelen, maar dan ben je toch een paar slagen extra kwijt. Dus als je echt voor de winst wil gaan, moet je over de heuveltjes spelen. Datzelfde geldt voor baan 7. Als je voor een hole in one wil gaan, zal je door de looping moeten. Lukt dat niet, dan kun je er ook rond spelen, maar dan ben je inderdaad een paar extra banen kwijt. Ook mooi zijn een paar van deze houtzaagwerken, zal ik maar zeggen. Die zijn gemaakt door iemand die ooit wereldkampioen geworden is in dit genre, zal ik maar zeggen. Hoe kwam u op het idee om hier een Midgets golfbaan te openen? Nou, we zijn met het zwembad al een aantal jaar bezig om meer attracties aan te bieden die mensen ook kunnen doen als het minder mooi weer is. Want het zwembad doen ze eigenlijk alleen als het warm weer is, als de zon schijnt. En ja, de Midgets golfbaan is daar een mooi voorbeeld van. Dat kun je eigenlijk ook gewoon doen als het bewolkt weer is en als het niet zo warm is. En houdt u zelf van Midgets golf? Ja, natuurlijk, want anders hadden we die baan niet aangelegd. En heeft u dit ook allemaal zelf bedacht? Nee, dat hebben we met het bestuur van Stichting Recreatiebad Elderschans bedacht. Waarom moet hij precies naast het zwembad staan? Ja, omdat het natuurlijk bij het zwembad hoort en omdat ja, wij de bezoekers wat willen aanbieden als ze ook kunnen doen als het minder mooi weer is. Is het een grote baan? Het zijn 18 holes, dus het is een complete mini-golfbaan. En hoe lang duurt het ongeveer? Nou, als je met een gezin speelt, ga je ruim een uur erover doen, zeg maar, voordat je ze allemaal gedaan hebt. Heeft u zelf ook al een paar keer stiekem op gespeeld? Ja, ik heb ook wel een paar keer geprobeerd, dus het was leuk. En hoe gaat het nou verder met het zwembad? Nou ja, vanwege de corona is het natuurlijk een moeilijk seizoen. Normaal gesproken waren we vandaag open gegaan, maar ja, we zijn nog bezig aan het schoonmaken en dergelijke. We proberen nu op 16 of 15 juni open te gaan. En ja, vanwege de corona kunnen we maar een beperkt aantal bezoekers ontvangen. Dus mensen moeten reserveren en we gaan werken in bloktijden. Baan 9 is een van de mooiste banen van ons terrein. Het is een kikker met een hele lange tong en dan met een brug. Dus je moet behoorlijk hard slaan om de bal over de brug te krijgen. Als je het goed doet kun je hem in één keer doen, maar ja, dat is nog weinig gelukt. Baan 10, daar zijn de kikkervisjes in verwerkt. Ook hier moet je mee een bochtje spelen. Even tactisch moeten spelen om te kijken waar of je bal na de eerste slag uitkomt om zo gunstig mogelijk voor de tweede slag uit te kunnen komen. Baan 13 is ook mooi gerealiseerd in de vorm van een kikker. De moeilijkheidsgraad ligt met het
in de hole die of eigenlijk op een hoogje ligt. Dus als je de bal er net naast slaat, dan gaat het weer enkele ernaast en dan is het een hele moeilijke baan deze om goed te kunnen spelen. Baan 15 door 2 tunneltjes. Ja, de laatste 2 banen maken meestal het verschil of je de winnaar wordt van je piekje of niet. Dat zijn de banen waarop je, ja, deze zou binnen 3 of 4 slagen kunnen, maar ja, de meesten doen het nog een 7 of 8 over. En dat kunnen doen. Eerst door het tunneltje, dan over de brug. En dan ligt ook nog een brugje net in een bochtje er vandaan. En dat komt de laatste baan. Via de rode baan moet je proberen het balletje in de bek van de kikker te slaan. Als je het balletje precies goed raakt en met de juiste snelheid heb je hem in 1 keer. En er zijn sommigen die proberen het 15 keer en die krijgen er nog niet in. Dus het is probeer eventjes aanvoelen hoe je moet spelen. En ja, als je hem goed raakt heb je hem in 1 keer. Dus dit was de Midget golfbaan. Ik vond het super leuk om eens te kijken hoe de Midget golfbaan eruit ziet. En heel misschien ga ik er ook wel eens naartoe. Jullie ook?